Zo, dat was de camping in Kamp Lintfort. Ik heb een heel mooi hutje tot mijn beschikking gehad. En ja, dat beviel uitstekend, waardoor ik dus eigenlijk een uurtje te lang geslapen heb. De dag begint strak blauw, maar ook heel koud. 12 graden. Ik heb een pullover maar aangetrokken. Maar dit is... Het zal zo meteen wel wat warmer worden. Nou, dat was dus het verkeerde zijweg. Morgen toe. En dan gaan we mooi terug. Zo, lekker een broodje gegeten bij de bakker. Bij de Rijn. Het is wat. Deze brug moet ik over de Rijn. Dat mijn god nieuw dat ding heet. Zoek hem op. En dan gaan we weer richting het noorden toe. Af en toe een beetje zoeken met deze route. Niet helemaal goed uitgezet. Maar dan ga je weer. Dit is de stad Wezel. Ik wil maar burgemeester zijn. Desert island ain't no use for packing up.
Someone's always there to keep it coming. Someone's always there to keep it coming. Someone's always there. Zo, we naderen het plaatsje Bocholt. Bocholt, Rozen. Nederland, 1 kilometer. Plaatsje Vragendorp. Ik heb er nooit van gehoord. Oud spoorlijntje waar ze een fietspad van gemaakt hebben erheen. Zit er nu nog op. Schuim van wind af. Ik rijd best hard. Ai. Yeah.
toetertje werkt. Veel plezier. Ik denk het Twentekanaal. Richting Hengelo. Inmiddels 100 kilometer gehad. Ik denk er nog zeker 50 moet. Pittig stukje. Enerverende vakantie. Eerst een orkaan meegemaakt in Luxemburg. Zaten we middenin, in het plaatsje Niederkorn. Dus dat hebben we gehad. Nou, vervolgens op de fiets gestapt en een paar keer een gigantische onweersbui gehad met enorme hagelstenen. En nu vandaag alleen maar winddag. Nu vandaag alleen maar wind af en ja, het rolt eigenlijk heel lekker. Ik heb nu 100 kilometer gereden, ik zit lekker even te pauzeren. Ik heb denk ik nog een kilometer of 45, 50 te gaan. Nou, die rol ik op mijn gemak naar huis toe en dan zitten we weer in Hardenberg. Dus al met al is het een leuke vakantie geweest. De route die ik zelf uitgezet heb viel hier en daar een beetje tegen omdat het niet helemaal klopte. Dus dan moest je omrijden, nog een keertje op een stuk snelweg gezeten, daar in België. Maar ja, dat kun je er altijd verwachten. Goede campings onderweg. In Troisvierge was ja, gewoon een gezellige camping. Verwarmd zwembad erbij, prima. In Kamp Lindfort was het, dat was vanmorgen. Daar kwam ik ook weer in de stromende regen aan en vervolgens... zei de campinghoudster van ga maar in een hut zitten, want dat is beter. Dus toen heb ik lekker in het hutje geslapen, eigenlijk heel luxueus, 10 euro. Nou, wat doe je het dan voor? Onderweg nog een paar keer lekker gegeten, onder andere bij de Burger King. En ja, nu heb ik het even zelf klaargemaakt, had ik even zin in. Heerlijk, goede vakantie gehad. Let me start by saying you were always everything to me. So it doesn't seem strange if I change your name like in a dream. I believe there was someone else like you that I could find. Many years later, although I tried, but all that's on my mind, all that's on my mind. I remember when you lied to your mother and you said you'd be home soon.
the soft touch of your fingers on my arm under the moon. In the corner of the funeral home where the coach was crying cause our boy was gone. His picture was pasted all over a poster board and I couldn't hold your hand. You wouldn't understand. If I could make this last for good. Daar living. I would cling to yourself. Heerdijk. 15 kilometer. How I wanna be. Krijgen we het voor elkaar, hè? We hebben 450 kilometer gefietst. En dan gaat er één boot erin en dan kom jij eruit. I could walk it in the middle of the winter when the wind shook out the leaves. Meet me over by the telephone lines and sell me on your dreams. And I would call you angel in a language only seen. But you'll know what I mean. If I could make this last for good, I would cling. You would know me like you should. How I wanna be. We fall down to learn to stand up taller. We love so big, all the world seems smaller. Sweet girl, I. Lieve die. Hey, humpedumpie, hey. Hey, humpedumpie. If I could make this last for good, I would cling to you selfishly. And you would know me like you should. And how I would.